Oma Brit leest voor. Heksje Lily en de geheime wezens. Geschreven door Knister en geïllustreerd door Birgit Richter in 2017. Dit is Lily. Lily heeft een boek. Een heel bijzonder boek. Het is een toverboek. Het lag opeens naast haar bed. Zomaar. En in het boek staan toverkunsten en supertrucs voor heksen. Ook in dit boek lees je heel veel spreuken. Maar pas op, zeg ze niet hardop. Want als je één woord fout zegt, zwoesh. Je borstel wordt een heksenbezem, je meester wordt een boze schurk. En ijs op een stokje, een zure augurk. Niemand weet van het toverboek. Lily is een echte geheime heks. Alleen Leon heeft het boek wel eens gezien. Hij is Lily's kleine broertje. Ze moet vaak op hem passen en dat vindt ze niet zo leuk. Maar ja, ach, soms is hij ook wel lief hoor. Opruimen is stom. Tot straks, wurmpjes van me, roept Lily's moeder. Ze staat in haar jas bij de deur. En denk erom, hè, snel aan de slag hoor. Als ik terug ben, moet het klaar zijn. Wurmpjes? Wurmpjes? Wie zijn dat nou weer? En wat moeten ze doen? Nou, dat is eigenlijk heel eenvoudig. Deze wurmpjes zijn geen beestjes, hoor. Het zijn Lily en Leon. Zo noemt hun moeder ze vaak. Ze bedoelt het lief. Lily zegt soms mamsi, ook omdat het lief klinkt. En als mama heel streng doet, zegt Lily ja baas. Maar dat is alleen voor de grap. Lily en Leon moeten werken. Wat gaan ze doen? Ze moeten opruimen. Ieder hun eigen kamer. Dat hebben ze beloofd. Zaterdag komt oma. En dan moet alles netjes zijn. Tja, daar houdt oma van. Alles schoon en netjes. Hun moeder gaat naar de winkel. En Lily en Leon zijn alleen. Ze kijken elkaar aan. En ze halen hun schouders op en zuchten eens diep. Tja, het moet al snel klaar zijn. Dus lopen ze maar naar hun kamer. Er zit niets anders op. Opruimen maar. Anders wordt mama boos. En dat kan ze erg goed hoor. Ze lijkt dan op net een draak die vuur spuugt. Maar wel een kleintje met kiespijn. Of een stoere held die een roze onderbroek aan heeft. Of een strenge juf als de kinderen niet doen wat ze zegt. En trouwens, het regent. Buiten spelen kan toch niet. Prima weertje dus om op te ruimen. Lily begint met haar boeken. Ze zet ze netjes op een rij op haar boekenplank. Daarna is haar tafel aan de beurt. Alle stiften gaan in een blikje en de potloden ook. En, jakkes, wat veel vieze sokken. Nou, in de wasmand ermee. Nu haar knuffels. Lily raapt ze op. Tja, wat doe je daarmee? Op een rijtje op haar bed? Of naast elkaar op de stoel? Opeens rent Leon de kamer in. Klaar, brult hij. Ik ben eerst, ik heb dus gewonnen. Hè? Zegt Lily. Daar geloof ik niks van. Noem je dat netjes? Lily staat in Leons kamer en ze kijkt om zich heen en ze schiet in de lach. Lily schudt haar hoofd. Je ziet de vloer bijna niet. Zoveel rommel ligt er. Dit ziet Lily. Een voetbal, een skatehelm, twee laarzen, zelfs koekjes met een hapje eruit. Overal liggen rails, wagons en treintjes. Leon is bezig met zijn trein. Hij bouwt een spoorbaan door de hele kamer. Lily zet haar handen in haar zij. Zo kun je toch niet stofzuigen? Alles ligt vol. Leon kijkt om zich heen. Ik vind het wel netjes. Eerst stond de trein scheef. Nu staat hij recht op het spoor. Best netjes, toch? Leon lacht naar zijn zus. Lily zucht dus diep. Alles moet in de kist. Kijk zo. En ze pakt een paar rails en gooit ze in de bak. Leon zet grote ogen op. Nou ja, waar slaat dat op? Waarom moet alles in de kist? Ik wil er toch mee spelen? Dan moet het er straks weer uit. Dat is zo onhandig. Lily klopt op Leons bed om hem te troosten. Leon bromt wat. Flauw hoor, zegt hij. Ik wou dat ze wel bestonden. In het echt bedoel ik. Wie dan? Vraagt Lily. Ze snapt er niks van. Nou, zegt Leon, de kaboutertjes. Daar vertelde de juf over. Zo'n mooi sprookje. Het ging over kabouters en ze woonden bij een kleermaker. En het was een geheim, vertelt Leon. Niemand wist ervan.
S'nachts deden ze van alles. Poetsen, verven, kleren naaien, zelfs taarten bakken. Totdat zijn vrouw hem wegjoeg. Stom, hè? Lily grinnikt. Dat sprookje kent ze wel. Lily kijkt naar Leon. Dat zou top zijn, hè? Lekker doen waar je zin in hebt en de kabouters doen het werk. Weet je wat? Stelt ze voor. Ik help je wel. Dan gaat het supersnel. Pas op, echtjes. Lily is druk bezig. Ze zuigt Leons kamer en daarna die van haar. Ze denkt aan het sprookje en aan de kabouters die alles stiekem deden. Heel stil, midden in de nacht. Al het werk in huis knapte ze op. Wat zou dat heerlijk zijn. Een schoon huis en een opgeruimde kamer zonder iets te doen. Nooit meer opruimen, nou dat wil Lily best. In het sprookje was er één voorwaarde. Het moest geheim blijven. De kabouters waren heel streng. Geen mens mocht van ze weten. En tja, dat ging dus fout. Dat kwam door de vrouw van de kleermaker. Die wilde alles weten. En daarom strooide ze erwten op de trap. S'nachts kwamen de kaboutertjes. En ze wilden aan het werk, maar ze gleden uit. En ze rolden zo de trap af. Door de erwtjes. Dat was een enorm kabaal. De vrouw werd er wakker van en ze sloop naar de trap met een kaars in haar hand. En roets, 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 weg waren de kabouters in een flits. Voor altijd. Zo jammer. Lily neemt even pauze. Ze zet de stofzuiger uit en ploft neer op de rand van haar bed. Daar denkt ze na. Wat als zij nou eens kabouters tovert? Nou, dat zou super zijn. Dan doen die voortaan haar werk. Kamer netjes, huiswerk af, banden geplakt. Zelfs zonder iets te doen. Vlug pakt Lily haar toverboek en ze bladert erdoor. Eerst kijkt ze bij de K. Maar bij kabouters staat niets. Wat een pech. Waar zal ik dan kijken? Bij geheim misschien. Dit staat er bij de letter G. Geheime wezens. Lily leest verder met rode wangen. Oh, wat zijn het er veel? Aardman, boeman, sila, dwerg, eef, elf, vee, gnoom, huisgeest, imp, joep, kobold, lijzen, mare, nissen, ok, pixie, kwip, reus, sommetjes, trol, turf, urf, variaan, wit, wief, exixee, ilve, zorg. Jammer, ook hier geen kabouters. Toch leest Lily alles door. Je weet maar nooit. Een joep, dat lijkt haar wel wat. Die werkt ook heel hard, net als een kabouter. En wat staat daar? Lily houdt haar adem in. Een joep kan iets heel bijzonders. Ja wat, dat staat er niet bij. Dat is vast ook geheim. Te geheim om op te schrijven. Lily springt van haar bed. Ik kom er wel achter hoor, roept ze. Ik tover gewoon een joep. De joepen komen. Lily zegt de spreuk hardop. En zoesh, daar is de eerste joep al. Hij zuist door de lucht. Oh nee, het is een zij. Ze is heel klein. Ze komt net tot Lily's knie. Ze heeft een voetbal bij zich. Haar schoenen hebben noppen. Ze lijkt wel een prof. Snel rent ze door Lily's kamer. Ze dribbelt met de bal en schopt hem de lucht in. Eindeloos houdt ze hem omhoog. Tik, tak, tik, tak. Van haar voet op haar knie, zelfs op haar hoofd. Ze is een tovenaar met de bal. Doe je mee? Vraagt ze. Daar komt hij. Daar zuist de bal op Lily af. Dwars door de kamer. En pats, daar gaat de lamp aan diggelen. Tegelijkertijd klinkt er een plof. Daar is nog een joep. Deze joep draagt een wit schort. Hij heeft een hoge muts op. En in zijn hand heeft hij een zak. Je ziet meteen wat hij is. Een bakker. Waar is de oven? Vraagt hij. En daar gaat hij al op zoek. Hij huppelt de gang op, gluurt de badkamer in, danst door de woonkamer en rent dan naar de keuken. Wit spul stuift uit zijn zak. Overal daalt het neer. Mijn meel heb ik altijd bij me, roept hij vrolijk. Ja, dat zie ik, zegt Lily zacht en ze kreunt. Ho, stop, roept ze dan. Je raakt je meel kwijt. Oh, dat geeft niks, zegt de bakker. De joep lacht blij. Dit is een toverzak, die raakt nooit leeg.
Oh nee, Lily grijpt naar haar hoofd. Het hele huis wordt wit. Dat ziet er niet best uit. Ze wilde Joep pakken en grijpt naar zijn schort, maar het lukt niet. En opeens gaat het licht uit. Wat nu weer? Brand. Lily ziet niets meer en ze schuifelt door de gang op zoek naar haar kamer. Ah, ze is er al. Nu haar zaklamp zoeken. Ah, hebbes. En ze knipt de zaklamp aan. Pssst. Een straal water gaat recht in haar gezicht. Lily is kletsnat. Het is alweer een Joep. Deze is van de brandweer. Hij richt zijn slang op Lily en op haar zaklamp. Ho, ho, roept het kereltje. Wat brandt daar? Brand is gevaarlijk. Snel uit dat vuur. Dat naast het bed is ook al uit. Die brand heb ik net geblust. Wat? Zegt Lily. Dat was geen brand. Dat was mijn bedlampje. Heb je die ook nat gespoten? Joep knikt. Ik blus alles met deze toverslang. En trots wijst hij op de spuit. En weet je wat zo handig is? Het water raakt nooit op. Oh nee, denkt Lily. Water en stroom, dat gaat niet goed samen. Het kan zelfs gevaarlijk zijn. Snel trekt Lily de stekker eruit. Ja, nu snap ik waarom het licht uitging, zegt Lily zachtjes. De stop sloeg zeker door. Ze loopt naar de gang. Ze schijnt met haar zaklamp op zoek naar de meterkast. Ah, daar is die al. Lily zet alle knoppen om. Het licht op de gang vloept aan. Zo kan ze tenminste weer wat zien. Niet dat ze daar vrolijk van wordt, hoor. Overal ligt meel en water. Tja, en ook dat gaat niet goed samen. Door het hele huis ligt een vieze witte brei. En in die brei staan voetstappen. Die zijn van de Joepen en ook van Lily zelf. Ze lopen door het hele huis. Oh, wat een puinhoop. Bang! Uit Lily's kamer klinkt een klap. Ik vind het niet meer leuk, roept Lily. Die Joepen moeten gauw weg. Hup! Harde werkers. Daar is er een. Het is de Joep met de voetbal. Ze staat op Lily's tafel. Het blikje met stiften heeft ze als doel gebruikt, tot het van tafel vloog. Nu liggen alle stiften over de vloer. Maar Lily kijkt niet op of om. Later ruimt ze alles wel weer op. Eerst wil ze maar één ding, de spreuk omgekeerd opzeggen. Er zit niets anders op. Die Joepen moeten weg, zo snel mogelijk. Dus wil ze haar toverboek, maar het ligt onder haar bed. Lily bukt zich al om het te pakken, maar daar is Leon. Hij staat op de drempel en kijkt haar kamer in, naar de twee Joepen. Huh? Zegt hij, dat zijn kabouters. Leon kijkt ze met grote ogen aan. Nee hoor, roept de brandweer. Wij zijn Joepen. Wel familie trouwens hoor. Wij werken net zo hard als kabouters. Echt wel, zegt de Joep met de bal. Keihard. En ik train heel veel. Doe je mee? Leon knikt blij. Lily wil maar één ding. De spreuk rustig lezen. Ze is een geheime heks. Dus tovert ze het liefst alleen. Ga maar naar jouw kamer, zegt ze tegen Leon. En ze duwt hem de kamer uit, met de twee Joepen erbij. Voor de deur zet ze een stoel. Die Joepen moeten weg, en vlug ook een beetje. Straks komt mama thuis. Lily pakt haar toverboek. Ze zoekt de goede bladzijde. En ja hoor, daar staat de spreuk. Bang! Lily schrikt. Wat was dat nou voor een knal? Het kwam uit Leons kamer. Wat is dat? Knal, knetter. En nog eens, knetter de knal. Lily kreunt. Oh, dat klinkt niet best, als er maar niks met Leon is. Vlug zegt Lily de spreuk, maar dan omgekeerd. En zoes. Net kabouters. Lily vraagt, alles goed Leon? Nee, klinkt het sip vanuit zijn kamer. De Joepen zijn weg, zomaar ineens. Waar zijn ze nou heen? Lily heeft geen tijd voor uitleg. Mama komt zo thuis. Lily raast door de kamer. Ze lijkt wel een tornado. Hup, de stiften, die gaan in het blik. Hop, de stoel weer overeind. Oeps, de scherven, die veegt ze vlug op.
Zo snel Lily kan, draait ze een nieuwe lamp in. Daarna rent ze naar de keuken. Hup, een emmer en een dweil. Weg met dat bluswater. Woesh, woesh, over de vloer. Ook alle brei dweilt ze op. Geen voetstap blijft staan. Hop, stof er een blik. Daarmee veegt ze de meel op. Poeh, bijna klaar. Nu Leons kamer nog. Hoe zou het daar zijn, na al die herrie? Niet best, denkt Lily. Met dweil en stoffer stormt ze zijn kamer binnen. Hè? Huh? Wat is hier gebeurd? Zegt Lily verbaasd. Ja, maar dat was ik niet, hoor, zegt Leon beledigd. Dat waren de joepen. En een harde dat ze lieten. Lily snapt er niks van. Waar heeft Leon het over? Hoezo? Wat lieten ze dan? Wat is er gebeurd? Lily kijkt hem verbaasd aan. Dan snuift ze een keer. En Leon bloost. Hij staart naar de vloer. Nou, dat kleine joepie liet een keiharde poepie, zegt hij met een grijns. Nu ruikt Lily het pas. Oeh, wat stinkt het hier. Vlug rent ze naar het raam en duwt het open. Leon en Lily schieten in de lach. Ze liggen helemaal dubbel. Er was eens een joepie die liet een poepie, proest Leon. Drie joepies laten heel veel poepies, schatert Lily. De voordeur gaat open. Oh, wat zijn jullie vrolijk? Het is hun moeder en ze kijkt om zich heen. Lily en Leon gieren maar door. Er komt geen einde aan. Leon lacht het hardst om de scheet. Lily lacht om iets heel anders. Nu pas begrijpt ze het, de zin in haar toverboek. Eén joep kan iets heel bijzonders. Alleen is dat niet erg netjes. Over windjes schrijf je niet, zelfs niet in een toverboek. Ook hun moeder moet lachen. Ze straalt zelfs. Die Lily en Leon toch, haar lieve wurmpjes. Dat is het hier netjes, zeg. Alles blinkt en glimt. Ze gelooft het bijna niet. En het mooiste is, er is ook nog taart. Die heeft bakker Joep gemaakt. Maar dat weet mama niet. De taart staat in de keuken. Mmm, wat ruikt die lekker. Oma zal er vast van smullen. Nou, ik kan het haast niet geloven, zegt Lily's moeder. Waren de kaboutertjes soms hier? Lily lacht in haar vuistje. Als mama eens wist...